Het is een mega scholenfeest. Dit is de wintereditie, hè, want de winter is nu winter. Dus dat is allemaal wat, we hebben wat anders bedacht, zeg maar. Ja. Prutwinter trouwens. Nou, zoiets. Ja, Maar, ga door. ja, laat ik het zo zeggen. Ik ben van House of Talents. We organiseren dit samen met Studio Gila en Neushoorn. Omdat wij vinden dat er veel te weinig voor jongeren is. Weet je wel, geen feest. Jongeren willen ook natuurlijk iets doen. We hebben ook headliners zoals Glenn Fontijn. Die is ook wel bekend bij de jongeren. TikToker. En hij is ook bekend van het nummer DNA bijvoorbeeld. Met zijn producer Mats. En doen hartstikke leuke dingen. Maar hij is ook heel veel bezig met het geloof in God, et cetera. Dus ik volg dat ook wel. Ik vind het ook heel interessant om te zien. Heel veel respect voor deze jongen. Daarnaast hebben we ook Gino Nine. Hij is ook bekend van het nummer Trapagas. En Carousel, die is net uitgekomen. Echt superleuk nummer. Die raad ik ook iedereen aan om te luisteren. En ook heel mooi dat hij wil komen. 18 januari, Neushoorn. Het grote squalfeest